Wat is er uitgekomen? Nou, dat we akkoord kunnen gaan met het voorstel wat er lag. En als ik dan met mijn collega's nu gesproken heb, dan zullen jullie straks horen wat er allemaal precies in staat. Ja, het is vooral winst voor al die kinderen en al die gezinnen die in onzekerheid hebben geleefd. Die hier geworteld zijn, vriendjes en vriendinnetjes hebben, niet wisten waar ze aan toe waren. En dat er nu eindelijk na jaren van onzekerheid, zekerheid is. Die zekerheid zorgt het Verbliedskip in Drachten. Nou, de stemming is goed. Heel goed. Eigenlijk sinds vorige week al, toen we hoorden dat het pardon ineens uitgebreid werd, wat we helemaal niet verwacht hadden. Ik kan me voorstellen dat de VVD natuurlijk niet blij was met die switch van het CDA. Maar ik ben heel blij dat ze nu toch samen eruit gekomen zijn. Klein Ikink zet hem al jaren in van families zonder verblijfstatus. Deze Armeense jongen van 24 ben het al jongen hier in Drachten en is daar een van. Nou, gisteravond, ik zat achter mijn computer en ik hoorde allemaal beneden iedereen schreeuwen en alles. Opeens kreeg ik allemaal WhatsApp-berichten met, van allemaal kennissen, vrienden en zo. Nou, ik was heel blij. Dat hij net herkenbaar in beeld wil, komt er een aantal negatieve ervarings. Zij is zijn familie al 2 keer samen uit haar hoers hellen. Je wordt opgepakt door de vreemdelingenpolitie. Nou, dan een week later of 2 weken later zegt de rechter, nou, deze familie mag weer op vrije voeten gaan staan. En hoeveel keer had het bij hem onrechten? Nou, schade, ja, mijn vader heeft heel veel schade gehad. Ja, qua stress en alles hebben wij wel allemaal wat gehad.